Ja, jongens, Veronica Insight. Ik weet niet of jullie het gehoord hebben, maar het gaat dus gewoon weer door. Ja. Hè? Henry, hey, wat een stelletje wijven. Ja, jongen, jongen, een stelletje wijven, toch, Henry? Ja. Stelletje wijven. Nee, eerst is het van, ik wil nooit meer met hem. Noodzak. Ja. Ik wil het Wilfred niet meer. Wilfred heeft ons verraden, ja. Die vijf. Ja. Ik wil het nooit meer zien. Ja, hier komt het echt nooit meer goed. Wij zeggen als enige op tv nog gewoon wat we zien. En dan belt de grote baas, weet je wel. Precies, en dan is het van, meneer de Mol. Nee, meneer de Mol. Sorry, meneer de Mol. Stilletje wijven. Als Johan zijn neus nog net iets verder in de reet van die onder Mol steekt, kan hij zijn ontbijt ruiken. Wat een stelletje pisnichten, man. Ik ben Johan, daar zit ik. En mijn bluesfestival in Grommel. Daar hebben jullie blues. Hebben mooi wat blues, hè? En ik heb allemaal kak van John de Mol in mijn strop. Even serieus. Zou jij, hè, als jij adverteerder was van dat programma, zou jij je met dat soort ruggengraatloze wijven geassocieerd willen worden? Man, ik zou me kapot schamen om ooit nog iets te kopen van een adverteerder, een sponsor van dat programma, man. Dan denkt iedereen, man, wat is dat voor slappe homo, weet je wel. Ik weet niks van voetbal, maar geen gilet meer van mij, dat weet ik wel. Nee, want daar staat Derek zijn grijp voor bikinilijn mee te scheren. En een anus, hè? Oh man, lachen dit, jongen. Kan je het gewoon zeggen? Ja, vind ik wel. Wij zeggen het gewoon. Ik hoor niet. Zeg in het gewoon. Hey, krijgen we hier geen last mee? Ja, kan het schelen, man. Kan het schelen, joh.